Welkom bij de Open Up met Alice podcast. Leuk dat jij weer luistert en misschien zelfs wel weer kijkt. Ik heb vandaag een hele speciale gast, Sarah Masotto. En ik hoop dat ik haar naam goed uitspreek. Ja, oké, okay, kijk. En vandaag gaan wij spreken over huiselijk geweld. Het hebben van een eigen onderneming en welk effect je verleden, en dan specifiek op huiselijk geweld, nog op het heden heeft en ook eventueel op het ondernemen heeft. Welkom Sarah. Dankjewel. Ik wil eigenlijk aan jou vragen, kan je vertellen wie ben je, wat doe je en wat is voor jou vooral de reden dat jij zegt, joh Alice, ik sluit aan bij de Open Op het Alice podcast. Ja, helemaal goed. Nou, je hebt me al even genoemd. Ik ben 34 jaar, woon momenteel in Zutphen met mijn kat, Pancha. En ben dus nu sinds januari 2020 ondernemer en ik help vrouwen eigenlijk met hun kledingstijl. En dat doe ik echt door middel van kijken naar de ziel en naar de binnenkant. En dat weer spiegelen met de uiterlijk. En daar een heel mooi kloppend plaatje van maken. En dan neem ik ook innerlijk werk in mee. Coaching, healing. Eigenlijk op alle vlakken. Dus spiritueel, emotioneel, mentaal en fysiek. Help ik deze vrouwen naar een prachtige, mooie, nieuwe versie van zichzelf. Ja. En waarom ik aansluit bij de podcast is omdat ik gewoon, ja, ik volg jou al een tijdje. Hè? Je bent ook klant bij mij geweest een fotoshoot. En ik dacht, ja, deze vrouw doet gewoon geweldige dingen. Die spreekt, die komt voor zichzelf op. Die komt voor de vrouwen op die te maken hebben gehad met huiselijk geweld. En met een nare jeugd. En ik dacht, ja, ik hoor daar ook gewoon te spreken. Aangezien ik dus ook ervaringsdeskundige ben, helaas. Ja. Maar daarom sluit ik heel graag aan. Want ik wil echt vrouwen ook helpen. En op die manier mijn steuntje, ja, stem bijdragen aan dit hele verhaal en hoe ze eruit kunnen komen. Ja, ja, mooi. Ja, want ik weet nog inderdaad, ik heb via Maud heb ik een branding traject gevolgd. En daar zat jij bij qua kledingadvies. Ja. En dat is ook de reden hoe ik jou volgens mij ben gaan volgen op Instagram. En toen zag ik op een gegeven moment dat jij iets deelde, iets heel kleins. En toen dacht ik, daar zit meer. En toen heb ik jou volgens mij ook gecontact, als ik me goed kan herinneren. Dat was al een tijd geleden. Maar toen heb ik jou gecontact om te vragen van, joh, mag ik je interviewen? Ja. En dat is altijd interessant, want vaak vraag ik gewoon puur op gevoel, vraag ik aan iemand of ik iemand mag interviewen. Want dan denk ik, daar zit iets. En als ik dan een intake met iemand heb, dan hoor ik opeens het verhaal, ook zo bij jou. En toen dacht ik, ja, jij hoort echt in deze podcast, hoor jij thuis. Ja. Dus ik ben heel erg dankbaar dat je ook dat je bent aangesloten. En ik heb een vragenlijstje opgesteld, die heb ik ook hier voor me liggen. Maar wat ik ook even belangrijk vind om te benoemen, wat hier niet op staat, is dat wij afgelopen dagen nog even contact met elkaar hebben gehad. Ja. En dat je mij appte en dat je me aangaf dat je het zo spannend vond om vandaag te gast te zijn. Ja. Mag ik je gewoon eerst even vragen, hoe was dat voor jou en hoe is dat nu voor jou? Ja, dat was, want we hadden al eerder een afspraak staan en die werd afgezegd. En elke keer was ik ook wel een beetje, het was altijd zo'n dubbel gevoel. Enerzijds jammer en anderzijds dacht ik, gelukkig, weet je wel. Hoeft nog niet. En nu wist ik gewoon dat ik ook echt klaar was voor deze afspraak. En dat het nu ook echt doorging. En ik kreeg allemaal gedachten, negatieve gedachten van, oh, wat als mijn ex dit hoort, wat als er negatief op wordt gereageerd. En nou, toen kreeg ik zo'n pijn in mijn lijf en dan voel ik dat ook echt aan mijn hart en hoe warm ik werd. En ik dacht, ja, jij bent zo open. Je zei ook, luister, als dat is, deel het met me. Dus ik had een voice memo bij jou ingesproken. En toen voelde ik ook echt wat er gebeurde terwijl ik uitsprak naar jou, waar mijn grootste angst was. En toen heb je mij heel mooi opgevangen en echt gezien en gehoord. En nu voelt het gewoon dat ik denk, ja, weet je, we gaan iets moois delen. We gaan iets krachtigs delen, wat voor heel veel vrouwen iets kan zijn, weet je, oplossend kan zijn of weet ik veel wat. Al in ieder geval steun of empowerment, weet ik veel wat. Ja, dus dat. Ja, het is heel goed dat je dat zegt, want dat is ook zo. Hè. Deze podcast is ervoor om andere vrouwen te inspireren. Ook, ik geloof ook heel erg dat praten helend voor jezelf is. Dus ik hoop ook dat het een stukje bij jou mag helen. Maar het is ook om andere vrouwen te mogen inspireren. En deze podcast is er absoluut niet om vingers te wijzen naar jouw ex, mijn ex of wie dan ook. Hè. Wij noemen ook altijd expres geen namen. We zorgen ervoor dat je persoon anoniem blijft, om het zo te zeggen. Dus ik ben heel erg blij dat je het naar me hebt uitgesproken. En dat het voor jou nu ook beter voelt. Of in ieder geval volgens mij zelf goed voelt om hier gewoon te zitten. Ja. Ja, ik ben er helemaal klaar voor. Leuk. Voelt als ook echt inderdaad wat je zegt, een stuk heling weer. Ja. Ja, next level. Ja. Kom maar door. Oké. Nou, dan kom ik. Dan komt de eerste vraag. Maar
Ja, wat waar ik over nadacht toen ik jou had gesproken, is dat ik dacht van ja, ik merk vaak dat vrouwen die huiselijk geweld meemaken, dus hè, met een partner zijn die ze mishandelen, dat die vrouwen vaak ook al eerder in een onveilige situatie hebben gezeten. En ik ben benieuwd, herken jij dit? En zo ja, waar is bij jou dan huiselijk geweld eigenlijk begonnen? Ja, ik herken het zeker. Ik denk dat ik vanaf mijn puberteit altijd onveiligheid heb opgezocht. Waarom? Is omdat ik niet tegen regels kon. Thuis had ik echt niet mijn draai gevonden. Ook niet in het dorp waar we waren gaan wonen, mijn moeder en ik. En ja, ik voelde me daar niet thuis. En ik dacht, oké, we gaan door die regels heen. Mm-hmm. En toen is het allemaal steeds onveiliger geworden. Thuis ook, heel veel ruzies thuis. Op school ook. Ook heel veel ruzies en ook wel gevechten. Dus elke keer, want mensen zeiden vroeger altijd al tegen mij, ik was een heel zacht meisje, maar ze zeiden, ja, je moet harder worden. Dus ik dacht, oké, weet je wel, nou dan ja, krijg je het ook. Ja, kom maar door. Dus toen, vanaf mijn 13e of 14e werd het steeds erger. En toen ben ik ook uit huis geplaatst. Ik ook in instellingen gewoond. Ja, en dan zie je alleen maar onveiligheid eigenlijk. Mm-hmm. Ja, dus het is vroeg begonnen, zeker. Ja. Dus op jonge leeftijd heb jij al meerdere onveilige situaties meegemaakt. Ja. Oké, dus opgezocht. Ja. Ja. Ja, en herken maar wat je zegt. Dat, ik zei het ook in de intake. Dat ik zei, ja, ik heb datzelfde meegemaakt. Ik ben ook vroeg uit huis geplaatst. Dus ik herken heel goed wat je zegt met dat, met die onveiligheid. Maar misschien even voor de luisteraar. Hoe kan jij die onveiligheid omschrijven? Hoe was onveiligheid voor jou? Ja, dat is een mooie vraag. Als ik voel, dan voelde ik echt dat er geen bedding was. Er was geen ruimte om te praten. Het leek wel alsof niemand me snapte. Hoe vaak ik ook aan de bel trok bij mensen. Niemand leek me te horen, zeg maar. Dus ja, wat ga je dan doen? Dan ga je het in gedrag uitvoeren. En dan ga je het in de buitenwereld opzoeken. Dus ik dacht, oh ja, onveiligheid, dat is veiligheid. Ja. Heel herkenbaar. Ja. En dan denk je dat het allemaal normaal is. Ja. Maar ergens wist ik van binnen, en ik ben ook heel spiritueel, en ik weet vanaf jongs af aan al, mijn opa was echt heel sterk bij mij altijd, hij was overleden, maar ik voelde hem in energie. En elke keer als ik iets onveiligs deed, ik voelde hem gewoon. Ja. Ik voelde hem gewoon. Dat. En hij was eigenlijk mijn enige soort van veiligheid. Mm-hmm. Ja. Ja. Dus dat, maar dat wat jij benoemt, dat vind ik echt heel belangrijk dat je benoemt. Want op een gegeven moment wordt onveiligheid is je veiligheid. Ja. Je weet bijna gewoon niet beter, omdat dat de situaties zijn die je altijd meemaakt. Ja. En dat is altijd heel erg lastig. Hè? Dat mensen dan zeggen, ja, maar hoezo ben je dan gewoon niet weggegaan? Of hoezo? En dan denk ik, ja, maar je weet niet beter. Dit is je leven. Dit is je veilige leven. Want dit is in je comfortzone, die onveiligheid. Ja, echt zo. Ja. En dan lijkt het alsof dus de spirituele wereld, dat het enige veiligheid is. Dus wat ga je dan doen? Dan ga je heel veel zweven. Dan ga je heel veel in je hoofd zitten. En dan ga je heel veel signalen opzoeken. Maar de wereld zelf inderdaad is gewoon, ja, daar moet je gewoon in strijden. Ja. Dat is gewoon Maar wel mooi om te horen, want over dat stukje spiritualiteit, ik heb dat zelf namelijk niet gehad. Maar dat bracht jou dus, mag ik zeggen dat je rust bracht? Of hoe? Ja, ik ging ook vaak bidden, terwijl ik helemaal niet gelovig opgevoed was. Ja. Maar ik wist wel vaak, als ik al had gebeden, dan de volgende dag was er rust. Dus dat was zo. Wat mooi. Ja, heel mooi. En maar ja, op een gegeven moment raak je daar zo ver van weg, omdat je dan steeds meer in die onveiligheid komt en je moet beschermen. Ja. En ja, je raakt gewoon op slot. Dus dan heb je daar niet echt meer toegang tot. Ja. Maar dat was wel, tot mijn 14e sowieso, een soort van mijn houvast. Ja. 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 Ja, en je hebt ook volgens mij, en ik vul het nu in voor jou, omdat ik mezelf heel erg herken in jou, maar vertel zeker als dat bij jou anders was. Maar wat ik heel erg merkte, dat je een soort van een masker op had. Dat je stoerde voordeed naar de buitenwereld. Je moest wel om jezelf te beschermen. Ja. Herken je dat? Ja, echt zo'n beschermingslaag. Ja. Ja, ook inderdaad omdat mensen zeiden, ja, je moet harder worden. Dus ik dacht, oké, ik word alleen geaccepteerd als ik hard ben. Ja. Dus inderdaad, ja, stalen gezicht. Ja. Vechten. Ja. Zelfs docenten die echt zeiden van, ja, ik vraag me echt af wat er voor jou terecht gaat komen. Ja. Altijd gehoord. Ja, ja, maar dat, ja zeker. Ja, meerdere malen, niet alleen van docenten, maar ja, maar dat is dat die masker die je draagt om jezelf te beschermen. Ik denk als wij dat niet hadden gedaan, dat we gewoon letterlijk waren ingestort. Ja. Dus eigenlijk heeft dat je heel erg beschermd juist. Ja,
en krachtig gehouden ja. ergens. Ja. Ja. Ja, herkenbaar. En wanneer merkte je dan dat je... Hè, want ik moet hem even anders inleiden. Want je vertelde hè, over... Nou, je bent ergens opgegroeid. Je bent uiteindelijk het huis geplaatst. In kinderthuizen ben je toen opgegroeid. Veel onveiligheid om je heen gehad. Uiteindelijk ben je natuurlijk in een ongezonde relatie gekomen. Merkte jij direct dat het een ongezonde relatie was? Ja, eigenlijk wel. Ik had daarvoor best wel een hele rustige, stabiele relatie. Mm-hmm. 7 jaar lang. Maar daar waren emoties niet bespreekbaar. Ja. Dus ik werd daar een soort van robot. Ja. En deze relatie was best wel heel snel heel heftig. Maar ik dacht dus dat ik mijn heftigheid daarin kwijt kon. Ik dacht dus dat ik helemaal in alles wie ik ben daar ook mocht zijn. Maar ik denk dat het na een half jaar wel duidelijk werd. Misschien al wel binnen 3 maanden dat het mm-hmm. onveilig was. Want hoe oud was jij toen je in een ongezonde relatie zat? Nou, best wel oud. 27. Nou ja, oud. 27. heel oud. Die vrouw is volwassen. Ja. Ja, 27. Ja. Maar ik vind het juist mooi dat je het zegt, hè. Want ieder heeft zijn eigen pad. De een maakt het mee. Ik was, als ik 15, 16 toen ik in de relatie kwam met mijn gewelddadige ex. De andere 27, dat maakt niet uit. En ik denk juist dat het belangrijk is om te laten zien dat op elke leeftijd kan je dit meemaken. Ik bedoel, als je 50 bent, kan je ook nog in een ongezonde relatie terechtkomen, hè? Ja, dat is dus, mooi. Ja. Dus voor jou, maar dat was ook je eerste echte ongezonde relatie, zeg je? Nee, ik denk ook toen ik 18 was, dan heb ik ook best wel 2 jaar relatie gehad. En met hem was het ook wel heftige ruzies. Maar net niet. Hij had mij ook nooit geslagen. Hij zei altijd, doe normaal. Ja, dus het, ja. Weet je wel, of hij weerde zich af. Want ik stond dan echt met een schaar zo voor hem om me te beschermen voor zijn hart. Want hij kon heel hard schreeuwen, zeg maar. Ja. En dan zei hij, doe normaal. En dan pakte hij die schaar af, weet je wel. Ja. Dus hij had al echt... Hij kon heel veel geduld nog opbrengen. Ja. Maar wel, als ik dit zo hoor, hele ongezonde relatie. Ja. Dat is niet oké om je zo onveilig te voelen. Maar ik denk dat dat weer dat stukje komt. Het is normaal, die onveiligheid eigenlijk. Ja. Ja, en dan anders zoek je het wel op. Ja. Ja, dat was het echt... Ja, en eigenlijk, hè, want in dit interview gaan we inderdaad eigenlijk naar het stuk kijken toen jij 27 was. Je gaf aan dat je ongeveer na 3 maanden al merkte van, hey, het is een ongezonde relatie. Ja. Hoe merkte je dat? Nou, omdat ik het elke keer uit wilde maken. En hij dan zei, en hij kwam elke keer terug. Maar echt, ik wist al, eigenlijk al voordat we de relatie begonnen, toen kwam ik hem tegen en ik rende zowat weg. Zeg maar, dus ergens intuïtief denk ik dat ik het al wist. Ja. Maar na 3 maanden werd het gedrag ook weer zo dat ik het uit wilde maken. Omdat het toch niet helemaal werkte voor mijn gevoel. En dan kwam die weer en dan ging ik er toch weer in mee. En dan hadden we weer een relatie en dan werden er weer ruzies. En maar als we ruzie kregen, dan zei ik gewoon laat me even met rust. Maar hij ging dan echt vol op me in. En dan ervoor zorgen dat... Mijn emoties weer bedaarden zogenaamd. Maar eigenlijk werd dat voor mij heel onveilig. Ja. Dus zei ik, laat me met rust. En dan duwde ik hem weg. Mm-hmm. Dat deed ik. En toen, dat werd van kwaad tot erger. Ja. Ja. En als je zegt van kwaad tot erger, we hoeven niet per se helemaal de details in te gaan hoor. Maar echt tot lichamelijk geweld, om het zo te zeggen. Ja, want hij had op een gegeven moment het idee van, als ik Sarah fixeer... Dus handen vastpak en polsen, dan wordt ze wel rustig. Ja. En dat, dus als ik duwde van ga weg, laat me gewoon met rust. En ik sloop me echt op in de badkamer. Nee. Ging die gewoon het hele slot openmaken. Ja. En echt of erin trappen totdat ik hem gewoon open deed. Want omdat ik het zo beangstigend vond. Dus dat werd steeds erger. Dus je probeert constant hem weg te duwen. En of hij pakt je vast. Of hij zat constant in mijn zone, zeg maar. En is het ook zo dat er ingeslopen is? Of was hij de eerste keer meteen al heel gewelddadig? Of? Nee, het is echt ingeslopen. Dus eerst had het fixeren en dan ging ik me los wurmen. En dan ging hij me slaan. Want dan was ik even stil of aan mijn haren trekken of een kussen op mijn hoofd. En uiteindelijk mijn hoofd op de cementvloer. Dat was echt... Ja. Heftig. Ja. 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 Moet daar ook niet altijd te hard... Ik zie het aan je. En daarom zei ik, we hoeven zeker niet de details te bespreken. Maar wat jij zegt, is heel herkenbaar. Ik heb het zelf meegemaakt, maar ik hoor het ook van meerdere vrouwen. Dat een partner slaat je niet helemaal in elkaar op dag 1. Nee. Stap voor stap, eigenlijk begeleidt hij jou erin in het normaliseren van geweld in je relatie. Waardoor op een gegeven moment, als je inderdaad wel met je hoofd op de cementvloer wordt gesmeten, dat het eigenlijk gewoon normaal is. Want dat is er zo ingeslopen. Ja. En dat vind ik het enge aan
aan ongezonde relaties, dat je echt oprecht bijna niet meer door hebt dat het ongezond is. Nee, de grenzen vervagen elke keer. Ja. Precies wat jij, ik denk dat het een hele mooie samenvatting is, je grenzen vervagen. Ja. Ja. Ja, en je denkt elke keer, oh ja, hij accepteert mij ook nog steeds. Ja. Dus dan zal het wel liefde zijn. Ja. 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 Bizar, hè, eigenlijk. Het is echt, als ik erop terugkijk, dan denk ik, wow, wat een ander leven had ik toen ook. Maar ja, ja. En ook nog niet zo lang geleden, volgens mij. Want hoe oud ben je nu? 34. Ja, ik ben nu 34. Want je was 27 toen je met hem in een relatie was. Ja. Hoe oud was je toen je uit de relatie ging? 30. Ja. Ja. Ja, ik had inderdaad opgeschreven. 3,5 jaar vrij, bijna 4 jaar vrij van huiselijk geweld. Mooi. Ja. Heel mooi. Heel fijn. Ja, dat kan ik me wel voorstellen, ja. Maar wat voor effect heeft toen het huiselijk geweld op jou gehad? Hè? En niet alleen op jou, maar ook, tenminste, wel alleen op jou. Maar ik bedoel, met je werk, met je vrienden. Hoe uitte zich dat in je leven? Nou, er is een before en een after en ook een tijdens en erna, zeg maar. Dus als ik erop terugkijk, dan ik praatte nooit. Dat deed ik nooit. Ik praatte nooit over mezelf. Ik praatte nooit over mijn kwetsbaarheden. Ik verhuisde heel vaak. Dus ja, ik had overal mijn vrienden en dan verwaterde het weer, zeg maar. Ik had dus geen warme contacten. Mijn werk, ja, ik kreeg een burn-out door dat ik ook heel veel voor hem zorgde. Dus ik schreef zijn sollicitatiebrief. Ik zorgde dat hij op tijd naar die sollicitatie ging. Ik zorgde ervoor dat hij op tijd wakker werd, überhaupt, als hij naar het werk moest. Want ja, die jongen kon dat gewoon allemaal niet alleen. Dus ik werd echt doodmoe. Ja. Ik had die energie helemaal niet meer. Dus ik had een verantwoordelijke baan. Ik was jobcoach. En toen raakte ik in een burn-out. Ik kon 28 uur gewoon niet meer aan. Want ik moest aan iedereen verantwoording afleggen. Maar ook dus met hem nog bezig. Ja, dat is gewoon zwaar. Te veel. Veel te veel. Dus ja, ik was gewoon moe en op. En ik ging maar door. Dat was een beetje... Maar je had gewoon tijdens die relatie, had jij gewoon... Ik heb de aanhalingstekens, een goede baan. Ja. Wauw. Ja, echt. Ja, want daar... Dat was mijn enige houvast. Ja. Een baan. Want ik had HBO gestudeerd. Want ik dacht, iedereen die zegt van... wat komt er voor jou terecht? Ja. Wacht je? Fuck jou! Ja, wacht maar. Hier, ja, inderdaad, wacht maar. Ja. Nou, dat dus. En... ja, daardoor ging ik heel hard werken. Daar was ik goed in. Ja, dat deed ik. Ja. Ja. En ja, tot dat dus... en toen zijn we ook nog zelfs samen gaan werken in een bedrijf. En nou, dat was helemaal dat ik achter de schermen alle bordjes omhoog hield. En ja, dat het nog van kwaad tot erger werd. En ik ging nog harder werken daardoor, zeg maar. En daarna is het gewoon echt... getransformeerd. Ja, maar het lijkt me ook, als je dat doet, enerzijds ben je heel hard aan het werken. En aan de andere kant ben je waarschijnlijk ook bij je werk een masker omhoog aan het houden, want je wil niet dat ze zien wat er thuis gebeurt. Ja. Dus je kan nooit echt jezelf zijn. Nee, lijkt me ook zwaar. Ja, maar ik wist ook niet wie ik was. Ja. En ik heb nooit ook echt een vaste identiteit gehad. Ik transformeerde een beetje met mijn omgeving mee, zeg maar. Dus ja, dit was voor mij ook weer heel normaal. Van overdag van 9 tot 5 ben je de maatschappelijk werker die iedereen helpt. Ja. En daarna en daarvoor ben je ook een soort van maatschappelijk werker. Ja. Ja, ik was gewoon de rol in mijn werk heel de dag. Dat was het makkelijkste. Ja. Ja, en dan kwam je thuis en had je te maken met huiselijk geweld. Ja. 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 Echt. Ja. Ja. Maar hoe ben je uiteindelijk uit deze situatie gestapt? Ja, dat is ook best wel een lang verhaal. En ik weet ook, sommige tijdlijnen weet ik dan niet meer. Misschien herken je dat. Mm-hmm. Maar ik ben eruit gestapt omdat ik eindelijk me uitsprak naar een vriendin. Die belde ik op, helemaal hysterisch, omdat het weer heel heftig was geweest. En toen zei ze, je moet daar weg. En wij woonden in een huurwoning in het buitenland. En er was heel veel goed. Ja, ik durfde de post niet meer te openen. Ik was gewoon helemaal bang voor alles en iedereen. Dus weet je, als zou ik al dat huis af moeten zeggen. Nou, hoe doe je dat dan? En ik was helemaal verstrikt in mijn eigen gedachten. En dus ik had haar gebeld. En toen dacht ik, nou, nu moet ik het echt uitmaken. Had ik dat weer gedaan. Maar dan zei hij elke keer, nee, dat wil je niet echt. Hè, dat is je hechtingstoornis. Dus zet nou maar weer door. En nou, toen was het dus heel erg geëscaleerd met dat ik echt
was gevlucht naar een garagebox een paar straten verder. En daar helemaal gedissocieerd, verstopt zat. Omdat hij dus mijn hoofd tegen het cement had gegooid. En twee blauwe ogen had. Ik had echt zo'n bult op mijn hoofd. Of één of twee, dat weet ik niet meer. Nou, maakt ook niet uit, maar... En er woonde op dat moment ook een vriendin bij ons. Dus ik ben... Zie, ik weet die tijdslijnen ook gewoon niet meer. Ik raak daar elke keer weer in verstrikt. Ja. Maar in ieder geval had ik dus haar... kwam ik haar tegen voor de deur. Toen zei ik, ja, je moet nu helpen. Want of hij moet weg of ik moet weg, weet je wel. Eén van de twee. Mm. En toen ging zij mee en toen ging ze proberen te bemiddelen tussen ons. Dat werkte niet. En toen heb ik me dus een maand opgesloten gezeten in een kamertje in dat huis. Omdat ik niet met hem geconfronteerd wilde worden. Maar ik wist ook niet hoe hij er nou uit moest. En toen op een dag had ik God gevraagd om te helpen. Toen heb ik zijn moeder gebeld. Toen was er weer ruzie. Maar er was niks gebeurd. Toen had ik zijn moeder gebeld met de vraag of ze kwam bemiddelen. En toen heb ik tegen haar gezegd, alsjeblieft zeg tegen hem dat ik hem niet meer in mijn buurt wil. Dat het klaar is. Ja. Toen heeft zij dat gezegd en toen begon hij weer van, nee. En toen zei zij, weet je het zeker, Sarah? Toen zei ik, ja, echt. Echt. Ja. En toen is het is hij weggegaan. Ja. Dus je bent eigenlijk uiteindelijk om hulp gaan vragen? Uiteindelijk wel. Ja. En gaan praten. Ja. Ja. Echt gaan praten. Ik vind het ook heel mooi dat je zegt dat je God om hulp hebt gevraagd. Want je was niet gelovig, geef je aan. Nee. En toch iets in jou? Ja, mijn vader die had me geattendeerd op een YouTube-video. Of nou ja, elke zondag wordt er gewoon een online dienst gegeven via YouTube van die kerk. En toen kwam er zo'n predikant omhoog of naar voren en die zei... Je hebt 20 seconden om een keuze te maken. God geeft je de kracht in het moment. Zei ik, nou God, geef me maar... Ja, ik krijg kippenvel. Ja, ik ook weer. God, geef me die kracht. En dat voelde ik ook. Ja. Ik voelde ook echt die... Ja. Alsof alles kracht weer terugkwam. En jij hebt toen in dat moment die keus gemaakt. Ben je toen bij die keus gebleven? Ja, ik ben nooit meer teruggegaan. Nee, nee, dat kon ook echt niet meer. Ja. Kon ook echt niet meer. Ja. Nee, op een gegeven moment had hij mijn babybestek meegenomen. Dus een vorkje en zo'n lepeltje waar mijn naam op stond en mijn geboortedatum. Ja, dat was echt een druppel. Ja. Toen dacht ik, ja, nee. Ja. Ik heb zelfs gewoon de late spullen nog voor zijn huis neergezet. En hij kon het niet opbrengen om mijn babybestek even terug te sturen. Dat was zo pijnlijk. Toen dacht ik, nee. Enough is enough eigenlijk. Echt zo, ja. En een schuld die ik door hem had opgebouwd. Want ik betaalde in het begin ook zijn huur. En hij zei elke keer, ik betaal het terug. Ja. Dat heeft er ook voor gezorgd dat ik heel lang bij hem bleef. Ja. Ja. Ja, ben je echt in zo'n vicieuze cirkel eigenlijk, waar het heel moeilijk is om uit te komen. Maar je bent eruit gebroken. Waar ik benieuwd naar ben, heb jij nu niet de angst dat je weer in een gewelddadige relatie kan komen? Nee, want ik heb dus echt heel hard gewerkt aan mezelf. Dus ik ben teruggekomen, ik ben een jaar bij mijn moeder weer gaan wonen. Waar ik dus eigenlijk op mijn 14e weg ben gegaan. Dus ik heb die relatie met hun heel erg verbeterd. En ik heb er alles aan gedaan om mijzelf goed genoeg te gaan voelen. Dus zelfvertrouwen opbouwen, persoonlijke ontwikkeling, gezond, die schulden afbetaald. Oh, wat goed. Ja. Ja. Dus ik denk, dat gaat niet meer lukken, nee. Ik ben veel te onafhankelijk en veel te gebekt nu om dat, om nog zo'n relatie te krijgen. Dat lukt niet. Als zou je willen, het lukt niet meer. Ja. Nee. Ja. Nee, maar dat is het. Hè. Ik geloof er ook heel erg in dat aan jezelf werken, zelfontwikkeling, het enige geheim is om ervoor te zorgen dat je niet meer belandt waar je vandaan bent gekomen. Ja. Want je bent een ander persoon, je bent nog steeds dezelfde persoon, maar je hebt bepaalde skills gekregen, bepaalde zelfinzichten gekregen natuurlijk. Ja. Ja, ik denk dat het eerder moeilijker is voor mij om nu wel een relatie te bouwen. Want ik ben best wel op mijn hoede. Mm. En elke red flag zie ik natuurlijk. Mm. En vertrouwen bouwen vind ik heel lastig. Dus ik heb wel gedate, maar ik vind het heel moeilijk. Want heb je nu een relatie? Nee. Nee. Ja. Dit was ook mijn laatste relatie. Dus ik ben nu 4 jaar vrijgezel. Ja. Ja. Dus dat is mijn enige. Ja. Omdat je nu eigenlijk extra goed oplet. En al gebeurt er misschien iets. Dat jij dat al kon zien als van, hey, misschien is dit toch het verkeerde. Ja. Ja. Extra voorzichtig zijn. Heel voorzichtig. Ja. Ja. Ja, ik blijf het zeggen, maar ik zei het ook al in de intake, dat je dingen die je zegt, ik denk, oh, ik hoor gewoon mezelf spreken. Ja. Ik herken dat, ik zit wel in een relatie, nu al 4 jaar, lang al. Al wat erg dat ik niet heel met mijn hoofd deed, maar al een aantal jaar. En zelf, ik heb het nog in mijn relatie, dat ik best wel aan kan staan en kan opletten en denk van, nee, als dit niet goed is, en ik wil namelijk nooit meer zijn waar ik vandaan kom, dus ik let extra goed op. Ja.
Ja, dus ik herken heel, heel goed wat je daarin zegt. Ja, fijn dat jij nu ook zo'n fijne man hebt getroffen van wat ik hoor. Ja, nee, een hele is mijn eerste veilige relatie. Dus ik weet dat het mogelijk is, maar wel ook met wat jij zegt, omdat ik aan mezelf heb gewerkt. Ja. En omdat ik ook nu in mijn relatie praat. Mijn partner weet hoe vaak ik twijfel in onze relatie door mijn angsten. En ik ben daar gewoon heel open in. En ik denk als je een partner hebt die daar heel rustig in is en het daar begrip voor heeft, dat het ook echt kan. Ja. Maar het is, ik zeg niet dat dat voor iedereen zo is, maar voor mij blijft een relatie hebben gewoon heel erg moeilijk door wat ik heb meegemaakt. Ja. Ja. En dat is precies wat jij zegt, aan jezelf werken. Want is dat nog steeds iets wat je veel doet, dat je zelfontwikkeling belangrijk vindt? Het is wel wat minder geworden. Ik was echt wel in de cursussen en ik denk dat ik wel iets van 30, 40.000 euro heb besteed aan coaches en weet ik veel, aan healings en et cetera. En ik weet ook gewoon dat het leven je de lessen leert nu. Dus het is nu wat minder, maar ik vind het altijd wel heel interessant. En ik ben gewoon heel veel aan het reflecteren op mezelf en aan het praten met mensen om me heen. Dat ben ik nu meer aan het doen, zeg maar. Dus echt mijn eigen bedding bieden, mijn eigen veiligheid. Ja, maar ook dat is gewoon zelfreflectie. Ook dat is een stukje ontwikkeling van jezelf. Ja. Juist, ja. En ik denk ook met het beroep wat je doet, dat je ook constant bezig bent naar de kern van een ander kijken. Dus automatisch ook naar de kern van jezelf natuurlijk. Ja, mooi gezegd, zeker. Want dat is misschien wel een mooi sprongetje. Want ik had een vraag opgeschreven van, waar ben jij een eigen onderneming begonnen? En daar wil ik even nog iets aan toevoegen. Want ik was op je LinkedIn aan het kijken en toen zag ik dat je in de sales hebt gewerkt. En toen dacht ik, wat leuk, ik heb nog zo'n sales-tijger. ik werk zelf ook in de sales. Ja. Jij hebt in de sales gewerkt. Ja. Je hebt nu je eigen bedrijf met styling. En dat is heel kort door de boeg hoe ik het zeg, dat weet ik. Maar wanneer ben je voor jezelf begonnen en waarom? En waarom sales weg en naar de styling gegaan? Ja, ik ben dus in 2018 officieel voor mezelf begonnen. Bij Zalando werkte ik toen. Maar daarvoor heb ik dus een jaar deur-aan-deur sales gedaan. En nou ja, dat is ook op commissiebasis, zeg maar. Daar verdien je ook je eigen geld. Dus ik ging elke dag 100 deuren langs, sprak ik 80 mensen. En hun zeiden elke keer, je leert daarmee ook echt je eigen onderneming bouwen, zeg maar, door dit doorzetten, door volharding. En daar heb ik echt zoveel geleerd wat betreft communicatie, sales. Want sales is gewoon jezelf verkopen, weet je wel. Nou, dan moet je gewoon wel positief in het leven staan, want anders is dat heel moeilijk. En dat was in die tijd nog best wel moeilijk om positief in het leven te staan vanwege die relatie. Maar kan ik me voorstellen. Ja, maar toen ben ik daar gestopt en toen dacht ik, en eigenlijk wilde ik al vanaf mijn 12e de styling in. Ik had altijd dromen daarover. Ik was altijd met kleding bezig, maar het mondde uit in een shopverslaving. Omdat ik geen idee had hoe ik de stylingwereld in moest komen. Want ik vond het altijd een harde wereld. En ik was zo zacht. Ja, ja. Toch wel, hè? Van binnen dan. Ja, van binnen. Ja. En toen 2018 Zalando voor gaan werken als styliste. En toen dacht ik, het is alleen maar buitenkant. Ik wil dat niet. Waarom wil je zwart aan? Waarom wil je je buik verbergen? Yeah. Vertel me, weet je wel. En toen ben ik weer, toen ik in Nederland kwam om die schulden af te betalen, weer de sales ingegaan via uitzendbureau. Ben ik gaan werken, Adecco. En eigenlijk bleek ik gewoon heel snel, dat is op een kantoor zitten. Dat is niet wat, weet je wel. Buiten ben je nog heel de dag aan het lopen, lekker van de buitenlucht aan het genieten. Leuke mensen om je heen, maar in zo'n kantoor heel de dag, nee. Dus heb ik die schulden afbetaald en toen ben ik gelijk 2020 een website laten bouwen. En toen begonnen in de styling. En toen net op de dag dat de lockdown begon. Oh, wauw. Toen dacht ik, wat gaan we nu doen dan? Ja, heel goed idee voor jezelf beginnen met lockdown. Echt top, top. Ik had geen baan. Weet je wat ik heel erg hoor? Ja. En dat vind ik heel erg mooi. Ik heb jou in het interview geen enkele keer horen zeggen, door hem had ik een schuld en ik moest het afbetalen. Ik moest en ik wou. En ik hoor je alleen maar zeggen, ik ben dit gaan doen om mijn schuld af te betalen. Je neemt zo een verantwoordelijkheid, persoonlijk leiderschap, dat ik echt denk, dit is het geheim. Dus heel vaak praat ik met vrouwen over heftige verleders. Ik heb volgende week ga ik ook ergens spreken voor een groep vrouwen die nog in bepaalde situaties zitten. En dit is het voorbeeld wat ik vaak aan die vrouwen wil geven. Van je kan vingers wijzen en het kan allemaal heel zwaar zijn. Of je kan gewoon, ik weet niet hoe ik het moet uiten, maar die persoonlijk leiderschap pakken. En gaan kijken, oké, hoe ga ik dit oplossen? Hoe ga ik dit wel doen? In plaats kijken, hoe lukt het me niet? Het lukt me allemaal niet. Want als jij je focus op waarom het je niet gaat lukken, dan gaat het je ook niet lukken. Nee. Maar als jij je focus op hoe ga ik het wel doen,
Ja. Dan ga je die antwoorden vinden. En dat is wat ik echt ook hier weer voor me zie. Dat ik denk van, wow, het is voor jou gewoon vanzelfsprekend. Van, oké, dan ga ik het zo oplossen. Ik heb op kantoor gezeten, ik vond er geen zak aan. Ik heb mijn schulden afbetaald. Ben daarna voor mezelf begonnen. Je bent gewoon je droom achterna gegaan. Ja, echt zo. Ja, en dan laat het ook weer zien. En dat vind ik ook heel bijzonder. En daarom vind ik de leeftijd ook heel interessant om te horen. Leeftijd interesseert niet. Al ben je 50 en je gaat dan pas je droom achterna. Je gaat je droom achterna. Ja. En dat laat je ook weer zien. Dat je denkt, nou ja, 2018. Ik ben heel slecht in hoofdrekenen. Hoe oud was je? Ja, 30. Toen was je 30 jaar. Ja. En dan kan je denken van, nee, maar je had ook kunnen denken, ja, ik ben al 30, laat maar, dan had ik toch al moeten doen. En, maar nee, je bent gewoon op je 30, dan ben jij je droom achterna gegaan, omdat het kan. Ja. Ja, ik vind dat echt heel bijzonder. En waar ik wel benieuwd naar ben, wat ik vaak zie met mensen met een heftig verleden, is dat ze heel erg hun, een soort van, uiteindelijk als ze eruit komen, dat ze een missie vinden. Dat ze die interne drijf, om het zo te zeggen, je why noem ik dat altijd, vinden en gaan uitdragen. En ik hoor dat ook heel erg bij jou. Met heel, eigenlijk wat je doet. Je werkt eerst bij Zalando, maar je zei van ja, het ging alleen maar om uiterlijk en ik wou dieper. Ik wou weten waarom wil iemand de buik verbergen of waarom. Of waarom wil je alleen maar zwart dragen? Wat is jouw missie? Want het komt ergens die drijf dat jij vrouwen wil helpen om echt van zichzelf te houden helemaal. En niet alleen maar als je een mooie outfit aan hebt. Dat komt waarschijnlijk uit je verleden. Maar... Ja, echt zelfliefde. Echt zelfliefde in jezelf vinden en uitdragen. Dat is echt... mijn missie, en ik zie dat ook astrologie in mijn geboortechart. Ik zie het overal terug. Yeah. Zelfliefde was voor mijn 29ste een hele opgave. Ja, je hebt het ook gezien en je hebt het nu ook gehoord. Dus nu juist omdat ik zelf het voorbeeld ben van zelfliefde, kan ik het ook delen met andere vrouwen. Dus ik zie zo snel die onderdrukking. Ik zie zo snel dat ik denk, vrouw, kom op, weet je wel. Echt zo'n cheerleader. Ik zeg ook altijd tegen mijn klanten, ja, ik ben echt je cheerleader gewoon. Want je gaat er gewoon nu voor. Maar misschien juist omdat jij weet hoe het is om dat niet te hebben bij jezelf. Ja. Maar merk je ook dat jij je anders kleedde toen jij eigenlijk voor je 30ste? Ik was helemaal niet bezig met duurzaamheid. Of ik was heel erg vluchtig. Ja, ik kocht dus heel veel. Maar altijd dus bij H&M en Zara. Want dan kon je veel voor weinig, weet je wel. Dus kwaliteit boeide me gereed. En nu ben ik echt dus heel erg bezig met kwaliteit. En duurzaamheid. En tweedehands vind ik heerlijk. Mm. Maar ook gewoon dat je ziet dat merken echt liefde hebben voor hun kleding. Ja, daar ga ik gewoon heel goed op. Ja. Dan gaat mijn passie. Ja, dat is gewoon mijn passie. En ja, ik ga er ook gelijk van stralen. Ik heb af en toe ook echt nog iets van kleding, wat moet ik ermee? Maar dan moet ik gewoon even helemaal losgekoppeld zijn van mijn bedrijf. Ja. En dan vind ik het weer. Ja. Het is altijd mijn vuurtje. Want wat denk jij dat de betekenis is van kleding op vrouwen? Nou, het is zeg maar gewoon een boodschap die je uitstraalt. Hè? Hoe je je van binnen voelt. Wat je wil uitdragen. Kijk, jij hebt nu bijvoorbeeld blauw aan. Blauw staat ook voor leiderschap en communicatie. Ja, je bent niet van niks dat vandaag aan het aantrekken. Omdat je die podcast ook opneemt. Hè, je staat in je leiderschap en je bent aan het communiceren. Dus onbewust trek je altijd iets aan. Het is heel grappig. Want ik had vanochtend helemaal zwart aan. En toen dacht ik, nee, als Sarah komt kan ik niet helemaal in het zwart zitten. En ik werd heel getrokken naar deze blouse. Maar geen idee... over leiderschap en noem maar op. Maar onbewust heb ik deze kleur inderdaad gepakt. Mooi. Ja, super. Dat is tof. Ja, ik heb dan wat meer vandaag zwart aan. Maar ik vond ook omdat ik heel vroeg mijn nest uit moet. En dan ben ik wat minder. Maar het is dus echt... Wat je aantrekt heel de dag... Dat heeft effect op je gevoel, op je gemoedstoestand, op je zelfvertrouwen. Ja. Dus dan kan het maar beter iets goeds zijn dan, dan alleen maar... een joggingpak, want dan voel je je gewoon niet goed. Ja, klopt. Ik geloof daar helemaal in. En ik denk dat het gewoon belangrijk is als jij je op een bepaalde manier wil voelen op de dag, dat jij je ook zo kleedt inderdaad. Ja. Als jij natuurlijk kleedt met helemaal, ik wil me verstoppen, want ik ben aangekomen, of dan ga je waarschijnlijk ook zo jezelf die houding geven, jezelf zo voelen. Ja. Echt zo. Ja, echt in alles is het terug te zien. Lichaamstaal, uitstraling, alles. Ja. En wat ik dus ook heel erg belangrijk vind is... want mensen gaan best wel als vrouwen, als ze elkaar ontmoeten... gaan ze heel snel in rangorde denken. Van, oh, die vrouw verdient meer. Of, oh, die vrouw ziet er beter uit dan ik. En dan gaan ze zichzelf verlagen. En ik heb juist zoiets van, hey, kleed je gewoon aan zoals jij wilt. En durf op te vallen. Want we moeten af van die rangorde, status, weet ik veel wat allemaal... We zijn gelijkwaardig aan elkaar. Ja. En dat vind ik heel belangrijk. Dat wat jij zegt, daar sta ik ook heel erg achter. Dat ik denk, wij vrouwen moeten elkaar juist helpen. Ja. En niet denken van, oh, maar zij is een stap verder of nee. Dan kan ik juist van je leren. Ja. En ik vind het heel mooi wat je zegt over kleding dragen. Heb jij tips voor
ondernemers, hè? Ongeacht of ze nou een heftig verleden hebben gehad of niet. Wat is jouw tip qua kledingadvies? Misschien is het raar dat je dit vraagt, want je moet een algemene tip voor alle ondernemers geven. Maar heb jij een bepaalde tip? Het is heel erg persoonlijk. Draag waar je blij van wordt. Mm-hmm. Durf op te vallen en zie het niet in als, oh, ik ben overdressed. Of, oh, wat zullen anderen wel niet van me denken? Yeah. Durf op te vallen. En wat een ander van jou denkt, ja, weet je, dat zorgt ervoor dat ze... Dat je ze aantrekt of afstoot. Nou, lekker makkelijk, precies, toch? Wat je wil, toch? Ja, als ondernemer. Dat wil je. Ja, je wil niet iedereen aantrekken. Nee. Dus dat, draag lekker waar je blij van wordt en wil. Ja. En waar je vooral heel goed in voelt. Ja. Dat, ja. En verder is het heel persoonlijk, ja. Maar dit is, ja, en lekker vrouwelijk, weet je. Jurkjes, rokjes. Heerlijk. Doe het lekker allemaal. Ja, precies. Ja. Het mag wel een beetje sexy, toch? Ja, precies. En als, oh, en dit is voor de ondernemers die kinderen hebben... Dat ze zeggen, ja, maar ik heb kinderen en dan worden mijn kleding vies. Kleding kan in de wasmachine, dus draag wat je wil. Ik zal het aan mijn moeder doorgeven. Die zegt altijd, nee, ik heb honden, dus dan kan ik een bepaalde kledingstuk niet aan. Want dan wordt het inderdaad vies. Of... Maar ik zal tegen haar zeggen, mam, je kan het wassen. Zonde, Zonde van jezelf. Ja. Dan hou je weer rekening met anderen, snap je? Ja, dus echt voor jezelf gaan staan. Ja. Dus eigenlijk wat ik, als ik het samen mag vatten, eigenlijk wat jouw verleden jou heeft gebracht... is nu eigenlijk dat jij heel erg je missie leeft... en dat je andere vrouwen wil helpen met wat jij zelf heel lang hebt gemist. Een stukje zelfliefde. Ja. Ja, ja, amen. Ja. Echt zo. Ja. Mooi. Dat probeer ik echt uit te dragen. En de ene dag gaat het beter dan de andere dag. Want weet je, als je zo'n jeugd en verleden hebt gehad... dan wat ik soms merk is dat als ik zelf niet lekker in mijn vel zit... dan krijg ik niks voor elkaar. Maar dan accepteer ik dat ook, weet je wel. Dat ik gewoon even weer in mijn, in mijn kut mood zit, zeg maar, om het zo te zeggen. Yeah. En de volgende dag gaat het weer beter. Yeah. Als je maar gewoon even accepteert waar je in zit. Omarmen van je gevoelens. En merk jij dat het voor jou... want je bent zelfstandig ondernemer, je werkt niet in loondienst. Is dat voor jou makkelijker met je verleden om ondernemer te zijn? Of denk je om in loondienst te zitten? Makkelijk is altijd loondienst, maar word je er gelukkig van? Okay. Ja, ik weet wel hoe het is om ongelukkig te zijn. Dus daarom weet ik dus ook wat ik moet doen om gelukkig te blijven. En dat is voor mij de vrijheid van het ondernemerschap. En soms heb je maanden dat je wat minder verdient, maar het komt altijd weer goed. Dat, en ik leer daardoor echt meer het vertrouwen in het leven door mijn ondernemerschap. Ja. En ik vind ook, want... Dat herken ik ook wat je zegt. Ik heb ook soms dagen dat ik echt mentaal even niet lekker zit. En ik merk gewoon met mijn eigen onderneming... dat die draai ik op mijn voorwaarden. Dus precies wat jij zegt. Joh, even een afdate, prima. Terwijl een loondienst moet je je manager bellen en aangeven. Ja. En ga je dan echt aangeven dat je mentaal niet lekker zit? Of ga je dan maar zeggen dat je buikpijn hebt? Ja. Maar dat ik wil zeggen, dan is het makkelijker in het ondernemerschap. Alleen, hè, de keerzijde is ook weer... in het ondernemerschap, als jij je zo ellendig voelt... je moet ook weer de discipline hebben om terug te komen. Ja. Echt zo. Ja, dat is het ook. En makkelijker in loondienst is meer dat je inderdaad weet van... oh ja, eind van de maand krijg ik mijn loontje weer. En chill. Ja. Maar het is voor mij veel te zwaar loondienst. Ik heb het geprobeerd. Ja. Ik ben helemaal bezig met human design. Jij bent er ook een beetje bekend mee. Ja. Ik snap nu waarom het gewoon niet meer werkt voor mij ook, loondienst. Dat is echt... Het past niet bij jou. Nee, het is te hard werken. Het is 9-5. Het is te veel structuur. Ja. Te veel regels. Ja. En weet je wat wel interessant om hierbij te benoemen? Want dan kon je zeggen, het is te hard werken. En het is niet dat jij niet hard wil werken. Nee. Maar je wil werken op een manier die bij jou past. En dat is, ik vind het zo boeiend dat je dit zegt. Want ik heb deze week heb ik een gesprekje over gehad met een vriendin. Dat banen zijn niet is ingericht op één soort type persoon. Iemand heeft verzonnen, we gaan tot 9-5 werken. Ja. In een gebouw, waarschijnlijk met weinig ramen en TL-verlichting. Je hebt een uur pauze. Als je dan een half uur klaar bent, ga je weer terug en ga je weer verder werken. Dat is bedacht door iemand. Ja. En er is geen rekening gehouden met één, de vrouw, haar cyclus. Ja. Iemands verleden of iemands human design. Ik weet ook niet wie dit heeft bedacht. Ik zou graag met die persoon, dat kan natuurlijk niet meer. Ik zou graag met die persoon willen praten. Maar dat is precies wat jij zegt. En daardoor is het makkelijker om voor jezelf te werken. Ondanks je natuurlijk ook onzekerheden hebt. Hè, als je voor jezelf begint. En dat er ook tegenslagen zijn. Maar jij kan constant terug naar je mentale gezondheid. Tenminste, dat is hoe ik het zie. Echt zo. Ja. Ja, helemaal mee eens. En je emotionele staat ook respecteren. Nee, ik ben het echt met je eens. Ik geloof ook echt dat een andere werkweek mag komen voor mensen in loondienst. Dat het ongezond is wat wij verwachten van de mens. Ja. En nogmaals, niet omdat wij niet hard willen werken. Want volgens mij hebben we allebei hetzelfde. Wij willen heel hard werken. Ja. Maar wel op onze eigen voorwaarden. Ja, zeker weten. Ja.
En waar we willen. En waar, dat ook. Ja. Dat ook. Echt. Al is het hier nu met de zon, vind ik het hier prima. Maar als het zo koud wordt, dan zou ik het liefst wel ergens anders willen zitten. Ja, echt zo. Maar ja, dan kan je dan ook weer in je bedrijf integreren. Ja. Dat kan ook. Ja. Alles is mogelijk. Ja, ja. Ja, mooi. Ik heb wel nog een vraag aan jou. En dat is, en we hebben hem eigenlijk al een beetje behandeld, maar ik ga hem toch nog aan je stellen. Maar hoe kunnen vrouwen met al hun kwetsbaarheid, hè, dus met hun rugzak, met eventueel huiselijk geweld of met wat ze dan ook hebben meegemaakt, in hun kracht stappen? Ja, dat is echt praten. En voor mij is dat dus niet alleen geholpen om dat met vriendinnen te doen, maar ook Instagram. Is voor mij echt een platform waar ik gewoon mijn stem kan horen. En ik heb dat, ja, soms had ik echt een soort van zichtbaarheidsangst. Van, oh, ga ik dit delen? Maar dan deed ik het. En dan kwam ik weer een laag dieper in mezelf tegen. Wat ervoor heeft gezorgd dat ik waar ik nu sta, weet je wel. Ja. Dus echt praten. En als je het niet kan met de mensen om je heen, zoek dan iets, bijvoorbeeld een platform om het te doen. En dan denken sommige mensen ook van, ja, maar moet je dat dan allemaal aan de grote klok hangen? Mm-hmm. Ja, als het voor je helpt. Thank you. Thank ja. you. Ja, ja. Want ja, echt, hoe fijn is dat als je vrouwen treft? Weet je, wij hebben nu ook zo'n gesprek samen. Ja. We kennen elkaar ook alleen maar online. Ja. En dan zit ik hier in je huis. Dat is toch tof. Ja, dat is mooi, dit soort connecties en verbindingen. Ja, ja. Dus allemaal door praten inderdaad. Praten. Door jezelf te laten zien. En we hadden net ook even dat gesprek, maar dat je heel vaak kan denken van, oh, ik ben gek of ik ben de enige die dit meemaakt. Ja. En toen zei ik ook van, jij bent niet speciaal, ik ben niet speciaal. Heel veel vrouwen maken dit mee, maar we weten het niet omdat we onze mond houden. Ja, zo. En daar moet echt een einde aan komen. Ja, I agree. Het is klaar. Ja. Dat is precies waarom deze podcast in de lucht is. Ja, ja, ik vond het heel bijzonder om jou hier te hebben. En ik heb een laatste vraag. En voor de luisteraar die elke week trouw luistert, die weet deze vraag. Ik wil namelijk heel graag dat jij 3 leerlessen uit jouw leven, of de ervaringen die je hebt meegemaakt, dat jij die wil delen met de luisteraar. Ja, 1 is leer God kennen op een manier die voor jou fijn is, zeg maar. Want we kennen een God van religie, maar er is gewoon een God als in liefde. Dus leer de God kennen die voor jou goed voelt. En ik heb dat dus op eerst ook in de kerk leren kennen. En daarna heb ik veel meer gewoon een persoonlijke relatie opgebouwd met wat God voor mij is, zeg maar. Dat, dus God is eigenlijk, ja, de verbinding tussen hemel en aarde ook. Dus ja, als je dat leert kennen, dan weet je van, oh ja, het is niet alleen maar het aardse leven hier, maar er is nog zoveel meer. Ik bedoel, en mensen die je aantrekt en situaties die je aantrekt, kan ook heel erg mooi zijn als je gelooft dat er meer is dan jijzelf. Dus dat wil ik benoemen. Wat een leerles heel erg is geweest, is dat ik alles heb gedaan alleen. Ik ben bijvoorbeeld een lesje paaldansen gaan doen. Ik ben allemaal dingen gaan doen die ik nog nooit had gedaan. Pottenbak, weet ik veel wat allemaal. Om te ontdekken hoe ik daar zelf in ging staan op het moment dat ik zoiets alleen ging doen. En dus niet afhankelijk was van iemand. En dat was echt heel leuk. Dus ga lekker op pad. Ga iets uitzoeken wat je altijd al wilde doen. En doe het. Maar in je eentje. En als je dat spannend vindt met een vriendin. Maar probeer zoveel mogelijk te ontdekken hoe het is als je het zelf wilt doen. En nou, bijvoorbeeld, ik ben ook zanglessen gaan volgen. Nou, dat is ook fantastisch om meer van je eigen stem te gaan houden. Dat heb ik echt geleerd. En dus, ja, praat. Dus praat, weet je. En als je niemand in je omgeving hebt die je vertrouwt, praat, bel gewoon een nummer. Je hebt ook van die nummers, weet je wel. 113, zelfmoordlijn. Als je het echt niet meer ziet zitten. Of een andere hulplijn. Of met je dokter. Maar alsjeblieft, trek je mond open. En dat voel ik ook heel vaak bij vrouwen, dat hun keel heel erg dicht zit. En jij hebt ook lekker je blouseje open en ik ook. Maar er zijn heel veel vrouwen die altijd maar sjaaltjes dragen en altijd maar colletjes. Omdat ze gewoon heel erg bang zijn om die keel te laten spreken. En alsjeblieft, doe het, weet je. Want er zit zoveel in die woorden. Er zit zoveel kracht ook die je onderdrukt als je niet praat. En laat je gevoelens daardoor stromen. Dus dat. Mooi. 3 hele mooie lessen. Thanks, ja. Sarah, ik vond het een bijzonder interview. Ik ben super blij dat je, ondanks het spannend voelde een aantal dagen geleden, dat je gewoon bent gekomen en dat jij het verhaal, jouw verhaal hebt gedeeld. Ja, ik denk dat we echt heel veel vrouwen hier mee mogen inspireren en ja, ook een stukje mee mogen raken, hopelijk, om op zelf ook te gaan praten. Ja, ja, heel erg bedankt voor deze kans. Ik vond het heel mooi en ja, ik heb me dit hele interview super goed gevoeld. Dus heel erg bedankt voor die bedding die jij bood. Met liefde. Thanks.
En jij, luisteraar, trouwe luisteraar, bedankt voor het luisteren. Mocht je nou iets zijn opgevallen in het gesprek of denken dit herken ik of dit wil ik heel graag kwijt. Zowel ik als Sarah hebben een Instagram. Ik zal het hieronder in de show notes allemaal eventjes neerzetten. En voel je vrij om contact met mij of met Sarah op te nemen. Zeker weten. Dankjewel.